Dan hebben we een demi-plié, voetjes aan de grond. En maak je lang. Demi-plié. En maak je lang. Een grand plié, maak je een mooie lange rug. Open die knieën naar buiten. Zet je hielen terug en strek op. Dan gaat je buitenste been, je werkbeen, maakt een tendu helemaal spits, prinses. Niet erop leunen. Niet erop leunen. Ballet is een soort van levensstijl waar je helemaal in leeft. En waar je soms ook gewoon dingen doet die niet heel erg gemakkelijk zijn, maar ze zijn ook gewoon heel leuk om te leren. En ik oefen al heel lang om op Spietsen te dansen, want het is eigenlijk een beetje zo mijn droom. En ja, ik doe ook jazzballet en dat is ook heel erg fijn, want de muziek is gewoon lekker ritme en je kan gewoon allerlei stappen doen. En als je het fout doet, dan maakt het niet uit, want dan lijkt het er alsnog op. Dus het is gewoon heel leuk. En als ik op Spietsen dans, ga ik sowieso wel een keer in een voorstelling meedoen nog. Andere arm erbij. Trippel, langs de bar, Alicia, langs de bar. Naar de andere kant. En open in een eerste positie. Demi. Eerste positie, hè Pien? Grand plié, hou je mooi lang. Goed zo. Tendu. Lange arm, Alicia. Draai die tenen naar buiten, hè? Ja. En nu zijn we op een punt aangekomen in onze ballettraining dat jullie dus veel meer moeten kunnen al en aantal namen van passen weten, posities weten, een goede kracht hebben en een mooie houding hebben om straks uiteindelijk, dat is van Pien haar droom, hoeft niet voor iedereen, maar dat je op je Spietsen kunt gaan dansen. Hè? En daar zit heel wat jaren voorbereiding aan vooraf om de juiste kracht, de juiste balans, de juiste spanning te hebben en alles te beheersen, zodat jij straks op die Spietsen zo prachtig mogelijk weg kunt dansen. Ja? En daar zijn wij nu voor aan het werk. Ja, helemaal het eerste. Die haal ik er niet uit. Oh, maar dat is deze niet meer, die moet je niet uithalen. Die zit hier, hoor. Ja, dat is hem. Als je die even bij je zet, is het goed. Ja, dat is goed. Kijk. Ja. Ik heb ze. Wij hebben dus 7 notennamen zoals jullie al weten. Want de rest, A, B, C, D, E, F, G. En de rest die doet lekker niet meer. Nee. Goed zo. Die notenbalk, hoeveel lijnen heeft die ook alweer? Hoeveel lijnen heeft die notenbalk? 4. 4. Weet je zeker? Wel, dan ga ik met jou eens eventjes tellen. Tel jij eens even mee. 1. Tel maar mee. 2. Ja, tel maar verder. 3. 4. En? 5. AMV is letterlijk vertaald de algemene muzikale vorming. En dat is als bedoeling om jonge kinderen van pakweg een groep 3 tot een groep 6... om die een klein beetje of zoveel mogelijk te enthousiasmeren in de richting van de muziek, zodanig dat zij op termijn iets van muziekonderwijs of muziekcultuur zullen doen. De lessen die neem ik voornamelijk in groepsverband, maximum een kind of 5, 6. Dan heb je die noot. Hoe gaan we die noot noemen? We gaan die niet C, D of E noemen, want die noot die hebben we nog niet gelezen, dat gaan we niet doen. We gaan die noot pom, pim, pam. Welke wil je? Pom, pim of pam? Je mag kiezen. Pim. Pim. Goed. We noemen hem Pim. En de uiteindelijke bedoeling is natuurlijk dat ze na die week of 6, ze kunnen natuurlijk niet perfect noten lezen. Dat is ook in de verste verte onze bedoeling niet. Maar het is de bedoeling dat ze na die 6 weken dat ze enthousiast worden, zeg maar, om muziekonderwijs te gaan volgen. En is dat dan keyboard, of is dat dan een slagwerkpartij, of is dat dan gewoon saxofoon of klarinet, of gitaar, het doet er niet toe, als ze maar wat doen. Pim. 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 En het enige, je moet eigenlijk constant je maat laten doordraaien, zeg maar.
Dus op die noot van 2 tellen ga je gewoon pim, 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 pim en ga zo maar door. Jij deed dat wel goed. Doen we nog een keer? Pin, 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 pin. Hartstikke goed. Zo, hallo allemaal, we zijn hier vandaag in de bibliotheek in Oostburg. En over enkele minuten verwacht ik de kinderen en gaan we beginnen aan onze eerste workshop hier vandaag. Tijdens de workshop behandelen we eigenlijk mijn sprookje van Sneeuwwitje. En tijdens deze workshop gaan we het verhaaltje interactief voorlezen en eigenlijk gaandeweg er een soort toneelstukje van maken. Dus we behandelen alle karakters met het daarbij behorende mimieken, stemgebruik en lichaamsoefeningen om de kinderen op deze manier ook een beetje drama bij te leren. Wil jij even je handen hier onderdoor? Je handje zo. Komt ie hoor. Hop, drup, drup. Zo, doe maar met je andere handje zo. Ja, goed zo. Ga maar eens kijken of je Sneeuwwitje kan vinden. Ik zie ze al lopen, zie jij ze ook? Wie weet welke 3 woorden we zeggen bij het begin van een sprookje? Het begint met er was eens. Willen jullie dat samen met mij zeggen? Dan gaat het boek vanzelf open. 3, 2, 1. Er was eens. Zo, de koningin zei: "Oh, ik zou willen dat ik een dochter kreeg, met een huid zo wit als sneeuw, met lippen zo rood als bloed en haren zo zwart als ebbenhout." En niet lang daarna werd ik geboren. Ze kijkt eigenlijk een beetje boos. Kunnen jullie dat ook? Een beetje boos kijken? Kunnen jullie heel boos naar mij kijken? Oh, ik word wel een beetje bang voor jullie, zeg. Kijk nu maar weer lief, dat vind ik gezelliger. En kunnen jullie misschien een keertje bang kijken, zoals ik in het bos? Wauw, jullie kunnen al heel goed bang kijken, zeg. Wauw. Niet alleen mimiek is natuurlijk heel belangrijk, maar ook de rest van je lichaam. Want het is natuurlijk niet alleen je gezicht die je gebruikt tijdens toneelspelen. Kun je een beetje zo voorover, alsof je een hele zware tas op hebt. Zo. Zullen we samen een rondje lopen langs iedereen? Dan kan iedereen goed kijken hoe het moet. En kijk maar heel boos, hè. Zo. Zo. Oeh, wat zijn we boos, zeg. Dus we hebben de zware rugzak, zo. Woep. En we hebben het boze gezicht. En we hebben het appeltje. Je kunt ook een beetje zo sluipen, want het is natuurlijk ook heel oud, hè. En doen oude vrouwtjes, gaan die rennen, denken jullie? Nee, hè. Ik denk ook dat ze heel traag loopt zo. Nou, mijn oma niet. Oh, die zijn misschien nog heel fit. Wauw, dat was knap, zeg. Dat is te diep, hè? En door. Ha. Nou, daar gaat hij. Mambo. Pivot. Goed zo. 1, 2, 3, 4, go. En door. 1, 2, 3, 4. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. 1, 2, 3, 4. Spitse voetjes daar, hè? Komt-ie. 1, 2, 3, 4. Ja, goed zo. Heel goed gedaan. Zal ik jullie een klein tipje geven? Als je heel boos moet klinken of moet lachen. En je maakt dan van je wangetjes een soort balletje. Alsof je in een appeltje gaat bijten zo.
Dan kun je heel hoog praten, hoor je dat? Zullen we dat een keertje met z'n allen oefenen? Dan doen we alsof we in een appeltje gaan bijten zo. En dan gaan we heel hard lachen. 3, 2, 1. Wauw, nou allemaal heksen zie ik hier. Kunnen jullie dan misschien ook heel zacht praten? Want normaal gezien, als ik tegen de dieren in het bos praat, dan praat ik heel zachtjes. En heel stil. Want als je dan te hard gaat praten, dan vliegen de vogeltjes weg. Of dan schrikken de hertjes. Kennen jullie dat? Ja? Wauw, wat kunnen jullie zacht praten. Kunnen jullie dan ook zo'n mooie handje doen zo? En misschien met 2? En zullen we dan misschien samen draaien terwijl we dat doen? Wauw! Wie durft dat te laten zien? Ja? Oh ja, die is heel goed als je een mooie lange rok aan hebt. Zo, of een mooie jurk. Heel goed. En hebben we nog een manier van buigen? Dus uiteindelijk kun je natuurlijk op je eigen manier buigen. Er zijn er heel veel. Laat maar zien. Zo. Oh, dat is een mooie. Zo met een voetje naar voren zo. Ja, dat kan ook. Zo, ja. Oh, ja, dat kan ook.